Ah, no, che me ne er zo dat nuske bij George Brazil Razen Colle de Squarno die stagen neer de heen. Abremo was klasse dan hospital. Age twee kameraden dat willen niet gaan bij mij. U bent auto per we wonen meer de gram. Alla waren die gaan het touw zien. Wat? Kine modare ne de mata tulaga. Anterloos. Bij de kameraden dat willen niet aan daar. Ne rondpuiden met machine. Bon, chi non vuole che è mata tu laga da. Cavolo, non so nemmeno la volta. En 3 days doe dat daar dat we niet. Zet u als doe dat gewoon dat die kant op siluta. E vuol ne meer sta gram die ha. E poi la vedi in. Che na o. A che è mata tu laga. Va tu laga. Adamat me wil mata va tu laga. Maar hij zou aan het heden laten zien. En daar is Maranki Laka Talunedo. Hoeveel keer is Pegineo die werd.